Alright, welkom terug bij Event 2020. Vandaag gaan we league racen in SRL voor de allereerste race ooit in Zandvoort. Dus ja, ik heb er zin in. Ik ben een beetje onvoorbereid. Ik heb nog niet geoefend of wat dan ook. En ik was ook eigenlijk van plan om een speciale helm te gaan doen. Dus ga ik even kijken of ik misschien nog iets kan doen. Heel erg snel. Ik heb nog een paar minuten tot de start. Ik heb alleen helaas niet echt de podiumpass gekocht of wat dan ook. Dus ik ga eens kijken of ik misschien iets kan gaan doen. Deze is op zich wel mooi, maar ik denk dat ik die niet vrij kan spelen, want ik zit in level 6, dus dat is geweldig. Ik zou wel... trouwens, ik zou die kunnen kopen met de podium pass, maar ga ik dat doen? Of ga ik gewoon voor... weet je wat? Als ik nou gewoon eventjes een klein beetje de kleur wijzig, dan kan dit er wel best wel decent uitzien. Ik zal meteen eventjes de chat er ook bij pakken en al die dingen. Even kijken, hoe... zou dit zijn? En hoe duur vooral is eigenlijk de podiumpass? Wacht, even kijken hoor. Ik pak even de chat erbij. Echt nice dat ik dit zo erg gehaast doe. Ik pak even de chat, want ik zie al meteen dingen erbij komen. Ik heb nog 3 minuten de tijd. Nice. Yo. Bart. Ja, ik zal zo eventjes Joris' party joinen, inderdaad. En ik ga ook eventjes kijken hoe het is als ik naar de podiumpass ga. En dan kan ik dus zo doen. Ja, 9000, die heb ik niet. Hoe duur zijn coins? Dit is het jammeren van de... Oh wauw, dat is echt duur. 9 euro. Dat heb ik denk ik niet over voor een nieuwe helm. Nee, dat vind ik toch iets te veel. Uit de Premier League geband? Nee, niet eens. Nee, ik ga denk ik niet 9 euro betalen voor een helm. Maar ik wil toch even iets speciaals gaan doen. Dus, you know what? Ik ga wel gewoon iets doen dat niet bij de podiumpass hoort dan. Zoals... Zou dit vet zijn? Ruimtewandeling. Misschien ga ik wel daarvoor. Uitrusten. Ik zou de kleur kunnen wijzigen. Ga ik dat ook doen? 2 minuten nog, I know. Misschien heel erg donkerblauw. Ik doe wel gewoon dit even. Ik moet gewoon iets speciaals doen. En op zich vind ik dit wel een vet idee. Omdat het zeg maar een soort van ruimtehelm is. En dan doe ik toch een klein beetje de Nederlandse kleuren erin, I guess. Ik doe dit wel. Ja, doe dat maar. Oké. Ik heb nog 2 minuten. Hij staat dus ingesteld. Dus dat wordt mijn speciale Zandvoort helm. Ik ga nog heel even snel naar Towntrail om mijn setup ook even te pakken. Want helaas kon ik dus gisteren niet oefenen en vandaag was ik met de familie en een paar vrienden aan het wandelen in de duinen op het strand. En ik ben pas echt letterlijk net terug. Waar de hel staat Zandvoort? Ik ben veel te ver aan het gaan. Kom op, Nederland, dankjewel. Wel winnen vandaag. Oeh, dat wordt heel lastig. We moeten de hele vooral gezien hoe onvoorbereid ik ben. Dus als iedereen voor me eventjes gewoon zichzelf vernietigen, dan heb ik misschien een kans. Maar die kans is zeer klein natuurlijk. Oh ja, nou, ik ga zo meteen, als ik in de lobby zit, dan ga ik wel even bij Jure in de party. 30 seconden. Oké. Even kijken hoor. Ja, ze wachten wel. Ook al ben ik een minuut of 2 te laat. Even bij mijn vriendenlijst kijken. Zo, Jensen Randall, die is super overpowered. Hij gebruikt wel ABS. Wat hebben andere mensen? Kijk, Matthijs, die heb ik volgens mij al. Weet je wat, ik ga gewoon even Jensen setup bekijken. Afstelling laden. Ja, dat is goed. 5, 8. Oké. Opslaan. Zandvoort. Ja, dat ziet op zich wel goed uit. En ik kan natuurlijk ook altijd nog, mocht dat mogelijk zijn, de breakbys aanpassen. En ik ga heel veel voor het gevoel... Nou, ik heb eigenlijk hier geen tijd meer voor. Wat ben ik blij dat het Verme niet is, ja. Misschien kan ik 1 ronde doen. Ook om even alles te kalibreren en zo. Mijn stuur en dan gaat de rotatie en alles. Het is wel een mooi circuit hier in Zandvoort. Ik ga trouwens ook nog mijn camera iets aanpassen. Die heb ik nu nog op de F2 setting. Ik ga het zo weer gewoon op de default zetten, denk ik. Ik ga even 1 rondje doen, puur voor het gevoel dat ik niet zo meteen compleet verrast word in de kwalificatie.
wordt gewoon even een beetje een langzame ronde natuurlijk, maar... Ik tenminste nog een klein beetje voorbereiding heb. Dit stuk is ook zo blind vanuit cockpitcam. Het gaat wel redelijk deze keer. Ik ga misschien wel gewoon meteen mijn tijd verbeteren die ik al een keer had gezet. Geen idee wanneer. Volgens mij rond de tijd dat we hier queer deden. Kijk, we gaan er wel een seconde onderdoor. Dit wordt natuurlijk wel mijn enige ronde, want ik heb geen tijd meer. Maar dan heb ik in ieder geval 1 rondje geoefend. Ik kan in ieder geval zeggen dat ik een klein beetje geoefend. Dat heb ik toch een klein beetje gevoel. Maar ik ben wel inmiddels al een minuut of 2 te laat, denk ik. Oké, kom op. Ja, het is nu 2 over 4. Dus ik ga nu snel joinen, maar ik maak heel veel de ronde af. We gaan verbeteren naar een 1 minuut 9 of zo. 1 minuut 10. Dan type het 4. Nou ja. Hey, we staan 3393ste. Oh nee, 33.935ste. Laat maar. Oké. I know. I just wanted to do 1 lap. I'm joining right now. I'm sorry for the delay. I'm 2 minutes late. Jensen, yeah. I also had to change my helmet. That's my excuse. Okay, at least I've done 1 lap of practice. That's at least I can say that I'm a little bit prepared. And that I've got a setup. Surely I'm not the last one to join, am I? Oh, I am. Oh, really? Am I really the final guy that has joined? Yeah, I am. We were 21, damn, a full lobby. Okay. I've never seen this before. A full lobby in SRL. I don't think I have. Or maybe once or something. Jure, ik ben er al. Oh, trouwens, ik kom ook wel even in je party dinges. Ja. Waar staat dat? Hier. Sorry. Ik wilde heel veel setup laden in Time Trail. Maar kom op, 2 minuten. Was ik te laat. Waarom kan ik niet de party in? Toetreden tot party. Ik klik op het dingetje eronder. Oh, hè? Juri, je bent niet meer in die party. Je hebt net de party verlaten. Oké, ik hou mijn banden wel genoeg gebalanceerd. Maar ik weet niet waarom Jure dan weer dat ding is geliefd, maar ja. Dat zie ik zo wel. Zandvoort dan. Oh, ik heb een nieuwe, oké. Nieuwe party. Oh, met Max erbij, oké. Hoe kan je de leak nou naar je eigen naam vernoemen? Per ongeluk geliefd. Oh, oké. Maakt niet uit. Yo. Iedereen is echt op tijd vandaag. Ik was maar 2 minuten te laat en iedereen was er al. Ja, we zaten echt allemaal te wachten op jou. Ja, sorry. Even kijken, ik moet nog even mijn camera aanpassen. Nou, hoeveel heb je geoefend? 1 ronde. Jij? Nou, ik heb eigenlijk de afgelopen paar weken wel geoefend. Oh ja, tuurlijk. Ja, ook omdat je een nieuw stuur had natuurlijk. Ja, maar vandaag niet echt, eigenlijk. Nou ja, dat scheelt wel als je de afgelopen paar dagen hebt geoefend. Ja. Ja, ik heb wel hier een 50% race gedaan in career mode al, maar dat is wel al een paar maanden terug. Dus ik weet niet hoe erg dat helpt. Maar ik vind het wel echt een nice baan, Zandvoort. Ja, zeker. Ik vind hem echt lekker. Ja, ik ook. Ik had hier toen bij Torpedo ding had ik hier Oh ja. een podium. Oh ja. Ik had bijna een win kunnen hebben, maar... Thanks, Drip.
Martin zei ook net nog van, ik ben zo blij dat Ver niet in de chat is en nu, nu is hij er. Nee, ik denk het niet, Bart. Jordi is niet zo betrokken met MotoGP en zo. Hij vraagt, Jure, weet je dat Bo Bentzijder naar SAG Mandaliki Racing Team gaat? Mhm. Ben je al de baan op? Ja, ik ben echt heel erg aan het struggelen met Fuel en ERS. Oh. Omdat dit is letterlijk de eerste keer dat ik dat gebruik op mijn stuur. Dus het is heel erg... Oh ja. 100 verschillende dingen draaien. Zie ik daar een speciale helm? Ik heb een nieuwe helm. Ja, ik zie het. Oh, nice. Ik ook. Ja, niet per se een nieuwe helm, maar ik heb gewoon... Ah! Oh, rip. Je moet nu wel een beetje gaan gas geven, anders is je ronde... Ik ben langzaam. Nou, daar gaat eigenlijk deze ronde al. Ik ben aan het struggelen met fuel, omdat je moet naar beneden scrollen om omhoog te doen. Oh ja. Ja, dat had ik dus ook op event 2019 en zo, en 2018. Toen ik... Alleen daardoor had ik die shortcuts gedaan en dan heb ik het gewoon inderdaad geïnvert. Dat zeg maar gewoon omhoog ook omhoog is in de mapping. Inderdaad, anders maakt het zo weinig sens. Dat is, ja. Ja, dus daarom was ik heel erg aan het strukkelen. Ja, dat had ik ook. Ja, dat had ik ook toen ik net mijn F1 idol was. Oh, holy shit. Ik was een slide. Oh, ik was net niet meer aan het kijken. Oké, ik ga ook naar buiten. When you're ready, let's go. Fun fact, ik probeer hoi te zeggen in de party, maar ik kom niet tussen jullie gesprekken door. Oh, nou, je mag gewoon erheen praten hoor, Max. Ja, het maakt helemaal geen... Hallo. Yo. Ja, Max. Ja, je hoeft niet beleefd te zijn hoor. En te wachten tot we uitgepraat zijn. Nee, echt niet. Ik zie pas dat ik 5 laps aan fuel. Oh, ik ga terug te schakelen. Wat leuk om hier gewoon voor het eerst te zijn in SRL. Om gewoon ook iedereen op de baan te zien, op deze baan. Ja, inderdaad. Het is kut. Zoveel mensen zijn. Ja, dat ook. Daar gaat mijn kans op punten. Ah, hoe verder deed het. Ah. Typisch dat tijdens de time trial ik niet 1 keer heb geen verder deed. Oh ja. Ik ook niet, maar ik heb maar 1 ronde gedaan. Ik zal de pits in, denk ik. Oh ja. Box this lap. Moet je terugschakelen als je de pits gaat? Nou, voor mij hoeft het niet. Oh ja, je hoeft gewoon... Je kan voor gas gaan. Ja. Gek altijd. Ah, ook gecanceld. Oh, shit. Er zit wel een paarse sector, maar dat is denk ik niet waar. Ja, ik had ook eerst de tweede paarse sector. Nee, gewoon weer. Ik maak me even af, dan kan ik gewoon zien wat voor tijd het was geweest. Tering, de beste is een 1.8. Ja, echt niet gezond. Ik deed net een 1.10 in time trial in de ene ronde. Ik ook. Oh, nice. Heel pijnlijk. Oké, ik maak me gewoon even af om te kijken wat het zou zijn geweest. En 10.2. Ja. There's only 1 lap of fuel remaining.
Oh. Max P2 in qualifying. Oh, oké. Lekker bezig. Wat? Ferrand zegt dat je P2 ligt. Ik? Nee, Max. Oh. Ligt P14 namelijk. Oh ja. Nee, Max die ligt... P18. Oh, oké. Huh? What are you on about then? Second place is currently Liam Hill. By the way, Farron, if you want to watch the race from the actual live stream, you can look up SRL League on YouTube, because that's where the actual race gets broadcasted. Bart. Bart doet eventjes een jessetje. Wat doet hij? Jongen, weet je dat ik Marmarquez op de wc heb ontmoet? En Louis heb ik altijd mee. Oh. Oké, nou geef me maar nu je softs. Waar zou ik met die tijd hebben gestaan? Een 10-2 was het, hè? Ah, dat was ik tiende. Ah, oké. Dat is niet zo heel slecht voor een eerste ronde, I guess. All set. Everyone clear? Goeie, hè? Jazeker. To track. Ik ga er echt memen vanaf nu. Which position is Bart? He is not in this league. He's not even on PS4. He doesn't even have this game. Shut up, I'm P1. Well, you could probably make Farron believe that. Wow! Sliding of zo? Oh, bocht 1. Ik zie daar iemand... Oh, sorry Max. Ik zie geen gedachtenland. Ik zie gele vlag in... gele vlag in sector 1. Ik zie vervolgens een donkerblauw stipje gewoon heel ver buiten de baan. Ja, ik weet niet wat ik deed. Ik was gewoon compleet in gedachten. Ik ga gewoon rechtdoor. Nou, Siri heeft het over Fabervlag op de DK-weg en... Sorry Andrea. Oh my god, ik moet echt opletten. Siri, ga uit! Oh, dat is Siri. Ja. Ik zat net echt bij Andrea voor de weg, volgens mij. Ik hoop niet dat hij met de ronde bezig was. Oké, ik ga hem nog een keer proberen. Trouwens, hoe herkende je dat ik een andere helm had? Nou, ik was je aan het spectaten vanuit de garage. Ja, maar we hebben echt maar 2 of 3 keer samen gereden in SRL. Ja, maar ik weet wel hoe je normale helm eruit ziet. Want meestal heb ik mijn Campos helm per ongeluk hier. Oh ja. Ik denk dat ik die inderdaad ken. En dat Die ik is oranje, hè? Ja. En ik let gewoon op die dingen. Het is wel leuk om keihard de pits in te rijden. Ja. Fuel remaining. Ah, kom op. Dat zit je te vroeg in. Ah, dat kost me een paar tiendes. Shit. Beetje storig. Oh, te veel curb. Fuck. Oh. Dan heb ik zo meteen nog maar... Ik heb nog niet eens een ronde staan. Dat was waarschijnlijk een 10.0 geweest of zo'n 9.9 of zo.
Niet voor de duidelijkheid, ik heb deze game wel. Oh echt? Oh, dat wist ik niet eens. Huh? Joris was nog in de sfeer van mijn grap. Sterk Wat? Joris, ook rijden de beste. Ik denk op je bocht 1 moment. Bart, are you good at boxing? Yeah, I'm a pro boxer. Mhm. Nou, ik denk dat ik het gewoon ga riskeren op 1 ronde dan. Dat is leuk. Mhm. Ja. Ja, of ik moet naar buiten gaan met zeg maar iets van 3 minuten te gaan, dan een ronde doen. En als ik die verpest, kan ik er nog heen. En als die goed is, dan niet. Ja. Ik denk dat ik dat ga doen. Dan heb ik nog een klein beetje een soort backup. Tim heeft nog geen tijd gezet. Nou ja. We weten allemaal wat hij aan het doen is. Gaat sowieso de laatste seconde even iedereen eruit rijden. Ja. Oh, Bart, ik zie je zo weer terug dan. Zijn wifi-kastje wordt verplaatst, heeft even geen wifi. No problem. Oké, ik ga dan ietsje eerder naar buiten. Wanneer ga je buiten? Ik denk... Even denken hoor. 1 minuut. Ja, ongeveer iets meer dan 3, of iets meer dan 2,5. Tussen 2,5 en 3, dat ik nog 2 kan doen. Ah ja. Maar ik ga bij 1,5 of zo eruit. Oh ja, dat zou ik ook nog eentje gaan doen. Ik ga even kijken op de stream of ik niet in beeld was toen ik net aan het klungelen was in... Oh, ik was net wel in beeld, maar dat was in mijn vliegende ronde, dat mag. Oh, dat was dus ook... Oh, ik was ook dan in beeld toen ik de laatste bocht daar compleet upfuckte. Oh ja, dat is vol in beeld. Lekker, lekker. Ik hoor een klap in de pits. Alsof iemand crashte. Oh! Er is iemand volgecrashed. Dat is Louis Quinlan. Wanneer? Nu? Ja. Ik ben aan het spectaten vanuit de garage. Oh. Waar was hij gecrashed? Ik weet het niet. Ja, ik kan even niet zien waar het was. Ik keek op mijn telefoon. Oh, eerste bocht volgens mij. Oh ja. Dan zou ik van Lance van Nick is struggling with the grip at the rear end as it usually does. Look at slide was en zo. Ja, goed. Oh, ik zie nu pas dat er geen regen expected is. Heb ik helemaal niet Oh, gecheckt. nice. Oh, ik ook niet eigenlijk, ja. Wat een onrealistisch spel. 19 graden? What the fuck? Oké, nou dan wordt het waarschijnlijk nog 1 ronde. Maar ik heb dus nog tijd dat als ik hem upfuck, dat ik dan even gewoon nog een tweede dag eraan kan doen, dus ik de motor even terugschroef. Maar hopelijk zal dat niet nodig zijn.
Oh, fucking hell. What the fuck? Are you alright? Let me know you're alright. Wow, je ligt zijwaarts. Ja. Je lag op Oh. de barrière. Ik zou het laatste starten. Ik weet niet, er was een enorme kettingbotsing daar of zo. Ja, er stonden 3 auto's. Oh, fuck. Dit was mijn enige... Oh, ik heb gewoon geen tijd gezet. Ik zal als Ja. laatste gaan starten. Je stond gewoon op de barrière, gewoon op zijwaarts. Inderdaad, ja. What Holy the shit, hell. heb ik dat foto gezien. Nee. Oh, echt, wauw. Ik had makkelijk in de top 8 kunnen staan, want ik had zeker wel 9 kunnen rijden. Want, oh, ik had nog zoveel tijd moeten winnen en ik heb niet eens een tijd. Ja. Fucking hell. Oh, wat Nou, nu jammer. moet je proberen van het laatste daar eerst Ja. te rijden. Wacht, ik ga even kijken of dat in beeld was. What the fuck? Er stond gewoon iemand op de racing line. Ja. Ja, ik bedoel nu. Oh, het was in beeld. Oh ja, ik was... ze waren aan boord bij mij. Oh. Dan ben ik eigenlijk wel blij dat het op beeld staat. Het is echt perfect, Dat want is ze van waren, bewijs. ze waren bij mij gewoon aan boord toen het gebeurde. Hoor maar. Ja. Just to have maybe 2 shots. I don't understand it. Oh, the big crash! Oh my goodness, Nick Van Gelder. There's a Oh, jij ging er net doorheen ook, jij. on the hill. Je Ja. dodgede er echt. There's 3 cars there. I don't know if that's Oh, wauw, je glipte daar gewoon echt heel smooth tussendoor. and Nick Van Gelder. So that is gonna ruin it for a lot of guys here on this last ditch effort to try and. Yeah, I think I saw Brian. Robin was in there. Wow, dat heb ik ook echt. Dat is ook echt gewoon zo typisch. Gewoon op het moment dat ik gewoon geen ronde heb staan, dat dan dit gebeurt. Ik ging Ja. nog gewoon wat eerder naar buiten. Gewoon om dat te coveren, dat ik nog een ronde hierna zou kunnen doen, mocht deze verpest zijn. Maar ik had eigenlijk hier niet echt aan gedacht. Ik had het niet echt meegerekend in mijn strategie. Nou ja, goed. P20 is Ik het. ga hem even opzoeken. Wat zei je? Ik ga de crash even opzoeken. Oh ja, ja. Oké, zo nu aan een spectator. Oh, jezus. Tering. Ja, jij ging er echt precies tussendoor. Ik heb Ik heb gewoon nog één... nooit iemand zo hard zien vliegen in het spel. Ja, inderdaad. Ik heb gewoon 1 tijd en nu is het gecanceld. Echt, wat een ongelooflijk slechte sessie. Nou, ze zitten alle 3 een beetje achterin. Max er 12e. Jij laatste, ik 14e. Wordt gezellig. Ik wist geen eens dat een Formule 1 auto op de zijkant kon liggen in dit spel. Inderdaad. Ik weet nog niet Bart. Misschien wel, maar... misschien ook niet. Ik zal even kijken hoe het allemaal loopt. Of ik vanavond nog live ga. Nou, ik ben benieuwd. Ja, wordt gezellig. Ik kan wel op verse banden starten. Dat is wel een heel klein voordeel, I guess. Heel klein voordeel. Ik weet niet, wow, wat is de overtake button? Bij mij is dat X. Ja, maar heb ik zoveel aan. Wacht. Ik kan even mijn eigen... Dat is denk ik bij jou de 10 plus. Dat is tenminste wat de X-groep is op de F1. Ja, Is. maar oké. Tenzij het dat verandert, I guess. Of tenzij het standaard... S en dan langer run. Oh ja, X. Naar hard, ja, het is ja. X inderdaad. Ah ja, zie je? Ja, dat is het voordeel. Ik heb hem gewoon hier liggen, dus ik kan gewoon even kijken. Want ik weet nog wel uit mijn motorisch geheugen wat alle knoppen zijn. Ik zou het alleen niet uit mijn hoofd weten, zeg maar, als ik het niet moet Ah, zeggen. Dion! Gearbox is responding. Oh, rip formation up. Make sure to warm up God, waarom gaat hij nou... Er rennen ging naar rechts. En nu heb ik geen mogelijkheid om te oefenen. Met fuel en zo in de race. Oh ja. Oh.
bit of rain for the time being. We zijn ook de enige twee die gedisqualificeerd zijn. Ja, inderdaad. Oh, ik start wel op gebruikte banden trouwens. Ik had dus geen verse sos meer over. Oh. Ik denk dat ik nog nooit eerder heb gehad. P20 in een SRL race. Wel mooi alle fans hier links. Eerste Nederlandse race ooit in Zandvoort in SRL. Maar klopt dat mijn overtake nu al aanstaat? Dat heb ik ook trouwens. Maar dit gaat waarschijnlijk zo weer... Ja, het is nu weer uit. Oh, dat wordt nog wat. Zo. Ach, Jan Holm! Wat een kutstart. Compleet gedijveld door Jan Holm. Oh, voor mij is Luke Smith heel erg aan het lijken. Ah, ik heb nu al schade aan de linkerkant van de vleugel. Oh. Is available on the MFD. Jezus. Oh. Oh, fucking hell. Oh, ik moet remmen. Oh. Dat kwam lichtelijk door mij. Oeh. Er er al 2 of 1 uit. Oh, dat is Jan Holm. Ja. Wow. Jan Holm is eruit. Ja. Ja, ik rende tegen die Tim aan en toen spinde iemand daarvoor. Dus, Set Wacht, socks. waarom rijdt Tim eigenlijk hier? Oh nee, nee, nee. hij had geen tijd. Zo, ga ik pitten? Oh fuck, die VSC niet lang genoeg. Ik ga buiten blijven, denk ik. Ja, zo goed. Maar hoe erg een schade heb je? Een soort van donker oranje links. Als die VSC was gebleven, was ik naar binnen gegaan. Ik merkte nu pas ik de hele straight in mijn 7 versnelling deed. Dat is machtig. No. Okay, take it easy on the car. We can't sustain this level of Set hard. there's static over the radio. Dan maar weer terug. Set hard tires. No time concerns at the moment. Just focus on the Tire status. Oh god, Dion. Die is ook achterstevoren. Oh. Set hard. Hard tires. Sorry, we can't provide Full wet? right now. Hoe kan ik dat full wet? Set hard tires. Copy that. Ja, hè? Next box. Okay, DRS is now available. Ja, ik hoop nu al op een essay. Ja, inderdaad. Snap ik wel.
Pit stop information. Repeat that. There's interference. You have 2 stops remaining. 2 stops remaining in the strategy. The pit window is open. Pit window currently open. Ik ga wel deze ronde naar binnen voor hards dan, I guess. Wat? Gap to car in front is. Weet je wanneer jij naar binnen gaat? Geen idee. Hij zegt nu, mijn pit window is currently open, maar ik weet niet of het komt omdat ik schade heb of dat het al gepland was. Maar hoe weet ik dat? Als je klikt op pit stop information of het Pit vraagt. stop information. Hij zegt een 7 laps time. Oh, zo lang nog, oké. Maar, ja. Dan kunnen hards niet naar het eind van de 4. Nee, denk ik niet. Hoe erg schade heb je? Nou ja, een soort van donker oranje links, dus ik ben er wel echt tijd aan het verliezen. Oh ja. Oeh, het is wel curb. The car behind is gaining on you. Wauw, dat was beschamend. Ik had een soort halspin, maar ik raakte de muur aan de andere kant, dus ik heb nu ook rechts een beetje schade. Oh shit. Ik ga denk ik wel gewoon naar binnen voor mediums, I guess. Set medium tires. Affirmative. Medium tires at the next stop. Je mag toch, zeg maar, als je op een straight bent en iemand zit vlak achter je, dan mag je toch gewoon naar rechts gaan. Om te verdedigen. Ja. Ja hoor. Oké. Ik deed dat net bij Robin. Nou ja. Op de straight, maar tijdens het remmen remde hij zeg maar vol achter hem. Zeg maar, hij reed hem gewoon aan, zeg maar, van achter. Ja, ja. Nou ja, ik Maar- denk, het ligt aan hoe laat je. Het was niet tijdens het breken, het was echt al daarvoor. Zeg maar, ik zag Ah, dat hij ja. naar rechts ging, dus ik ging ook naar rechts. En toen tijdens het remmen, toen remde hij veel later. En hij kwam Ja, buiten. oké. Dan is het denk ik niet jouw fout. Maar hij heeft wel schade, denk ik. Dat weet ik vrij zeker. Ja. Ik heb nu Tim achter mij, die is ook al gepit denk ik. Dus ik veel sneller. Dus ik zal het niet heel moeilijk Wie maken. achter je? Tim, Wentink. Oh. Ja, dit. Oh, Understood. Stopping this lap. half spin, de ene laatste bocht. Dat is echt irritant, ik heb nieuwe sokken, maar ze zijn heel glad. Oh, Als ik op de rem druk, dan glijden ze eigenlijk vanaf. Max, heb jij ook schade of niet? Nee, niet meer. Ah, oké. Dan zal je hem ook wel catchen. Oh ja, klopt. Ja, ik zie. Nou, ik ga nog wel deze ronde naar binnen, denk ik. Ik ga wel naar de hards en ik probeer het naar het eind. Dan moet ik nog ietsje langer met deze vleugel buiten blijven. Ja. En ik heb oranje aan beide kanten. Oh, Dus ik heb echt heel veel... Oh, Dion die spint bijna. Oh, mooi gesaved, Dion. Ja, Max, ik ben echt heel langzaam in de bochten.
zoveel honger. Zit hard. Couldn't receive that. Repeat the message. We're trailing our teammate by 12.5 seconds. Set hard tires. Copy that. Parts for next box. Our gap to the car in front is 5.3 seconds. Confirmed. We'll receive you at the end of this lap. Nee! Weggespied. Kut. Ah, P11 gelijk naar P14. oh, oké. Oh, komen nog 2 mensen aan. Ik ben nu de pits in. Dat is P16. Kut. Gelijk schade ook. Ik nam net iets te veel curve mee, dus ja. Nou ja. Ja, dat is makkelijk om te doen. Stop. No more scheduled pit stops. Ja, ik kan waarschijnlijk wel via hier naar het eind, maar ik ben natuurlijk zoveel tijd verloren. Ik reed hier gewoon 1 minuut 15 en zo volgens mij. Oh ja. Ja, ik moet gewoon ervoor zorgen dat ik niet gelapt word. Wat wel moeilijk gaat zijn, want ik heb niet zo heel erg... Jensen niet zo heel veel achter mij. Ik ga deze ronde pitten. Use your overtake button. Moet wel. Zult er maar nog achter jou komen. Oh ja? Ja. Oh wacht, ben je weer gespind? Nee, maar ik had net schade van de eerste spin. Oh, oh ja. Best wel veel. Oh, oké. Kom op. Nou, zo fijn om een vleugel te hebben. Ik stuurde eigenlijk gewoon weer bijna te vroeg in, omdat ik niet verwacht om zoveel grip te hebben. Ja, ik kom Oh, dit wordt wel close. Ja. Nee, jij is voor, denk ik. Ja. Oeh, net aan. Worden nou 0 gelapt? Ja, bijna. Jezus. Oh, mijn pond is koud. Oh, je had het net ook. Ja, precies bij datzelfde punt, ja. Was ik ook beide kwijt. Ja. Ja, ik wil echt niet gelapt worden, want dan, als er dan een safety car komt, dan krijg je je ronde niet terug. Echt niet? Nee. Nog steeds niet gefixt? Nope.
altijd zo geweest, gewoon sinds F1 2011. Ik denk niet dat er nog echt een safety car komt. Of zo. Misschien niet, nee, helaas. Tenminste, ik weet niet, misschien dat penalties met penalties uit dat het wel kan, ik weet het eigenlijk niet. Ik denk het niet. Volgens mij geeft hij dan nog steeds illegal overtakes. Tijdens SC. Nee, trouwens, met penalties uit heb je geen illegal overtakes. Oh, niet? Oh, dan kan het misschien wel. Je kan letterlijk gewoon een safety car skippen. Oh, oké. Oh, geen achter me gaat ook goed. Oh ja. We zijn wel wat verder weg van gelet worden. Ja. Yo, Senna, leuk dat je er ook bij bent. Okay, gap ahead is 5.4 seconds. Ja, ik had wat touches in de eerste ronde. En ik heb toen eigenlijk de hele eerste stint, de eerste 10 rondes met best wel veel schade gereden. Dus daar ben ik heel veel tijd kwijtgeraakt. En bovendien was ik ook in de kwalificatie gecrashed waardoor ik als allerlaatste startte als 20ste. Dus ja, vandaar dat ik heel ver achteraan lig. Helaas. Dus ik hoop echt op een safety car om me nog hieruit te kunnen redden. Het is er gebeurd, Max. Ik ben gespind. Ik zag net een vliegtuig heel dicht bij je overvliegen. Ja, ik ook. Zandvoort ligt toch niet zo dicht bij Schiphol? Nee. Ik weet, ja, nee, niet echt. Niet zo dichtbij. Ik weet niet waar Zandvoort ligt. Nou, het is niet zo heel ver Ik weg. weet het wel. Van waar wij zijn. Maar, ja, het is natuurlijk... Maar het vliegtuig valt wel heel laag. Ja, inderdaad. Nee, dat is inderdaad wel een beetje onrealistisch laag, denk ik. Nice Codemasters. Die dus onderzoeken waar het vliegveld is, zodat je de hoogte van het vliegtuig goed kan instellen. Wat een terroristisch kutbedrijf. Toch geef ik ze ieder jaar €60. Ja, inderdaad. Ik ook. Of eigenlijk €80 of zo, omdat ik altijd een special edition koop. Ja, ik ook. Ook al heb ik echt niks aan. Ik heb nog niks om deze special edition gebruikt. Ik heb Ik ook nog niet, inderdaad. Ja. Gedaan. Vorig jaar wel. Ja, ik ook, was ja. het nog geweest. Met dat Senna Prost dinges. Ja, dat waren wel leuke challenges of mini-kampioenschappen. Ja. Ik hoop gewoon dat ze ooit gewoon alle classic cars toevoegen. Ja, dat zou wel heel mooi zijn, ja. Gewoon een heel seizoen of zo.
Ja. Nick gaat de car game kopen. Tja, ik weet er niet echt zo heel erg veel van, maar als het misschien een keer een korting heeft of zo, dan... Wat zei je, Max? Dat is echt een kut game. Ja? Ja, Oké. Het is totaal niet realistisch. Oké. Maar kan je het eigenlijk met een stuur doen, of dan niet? Ja, dat wel, maar... Beetje zoals de crew, gewoon het kan wel, maar het is er hiervoor gemaakt. Front is 3.9 seconds. Ja, ik weet niet, ik heb heel lang niet gespeeld. Nou ja. Dat is wel lang nodig. Oh, wat niet meer bij. Misschien als het een keer korting heeft, kan ik het wel eens proberen. Ik heb nog nooit Dakar gekeken eigenlijk. Ja, ik ook nooit echt eigenlijk. Ik weet, Alleen het soms enige wat wat ik van stukjes of Dakar zo. weet is dat Tim en Tom Coronel erin zitten. Ja. En ik zag een keer een video van mensen die volgens mij op de baan zaten of zo, en die werden gewoon overgereden door vrachtwagen. Oh ja. Nou ja, ja, dat is het. Er is niet echt een baan, zeg maar. Ja, en ze zaten gewoon op een zandtuin en opeens Ja. kwam een vrachtwagen. Dat is gewoon een route. Zelfs gewoon navigatie is nog wel een onderdeel, volgens mij, ervan. Ja. En ik weet dat Dakar zelf een plek is in fucking... Egypte, toch? Of een Nee, beetje... nee. Of wat was Dat dat is weer? 6 minuten af van Afrika. Oh ja. Onder echt Mali of zo, echt zo'n raar land. Oh ja. Echt helemaal Oh, ik dacht dat het noordelijke onder was. Marokko nog. Nee. Het is Oh, onder ja. Marokko ergens, nog helemaal door de Sahara heen. Ja. Maar Okay, you're catching the ze rijden meest tegenwoordig niet eens meer daar naartoe. the end of the race on these tires. Oh nee? Nee, vroeger was het van Parijs naar Dakar, maar tegenwoordig is dat niet zo. Oh ja. Volgens mij doen ze zelfs Zuid-Amerika tegenwoordig. Oké. Oh wauw, oké, die curb kan je niet pakken. Oh, Pas op. oh hoi. Oh, Are you serious? Ja, ik ben eruit. Oké, echt? dat was waarschijnlijk mijn schuld. Ik dacht dat ik nog net... Oh nee, Oh. de safety car precies als ik gelapt word. Oh. Oké, volgens mij was het Robin die ik daar raakte. Ik dacht dat ik precies nog er tussendoor kwam. Maar ik kwam iets te snel de baan weer op. Ja, Robin is er inderdaad ook uit. Dit kan een perfecte techniek worden. Oh, Andrea is er ook uit blijkbaar. Echt? Ja, maar Huh? daar... Volgens mij was ik daar niet bij betrokken. Nee. Nee. Ik zat 2 seconden onder die delta. Ik ga penalty krijgen. Net niet. Nee, ik krijg geen penalties. Ik krijg geen penalties. Nee, want de afstand staat bijna stil. Ja, wat mijn gedachte was is dat, zeg maar... Jij kwam er nog net al langs en Jensen ook. En daarna was er eventjes wat ruimte. Dus ik stak zeg maar zo snel Ja. over en ik zat toen aan de rechterkant van de baan. Wat zeg maar buiten de racelijn is, want de lijn is daar juist links. Alleen ik denk dat Ja. Robin precies anticipeerde dat ik nog links zat. En die ging dus juist naar rechts toen ik ook naar rechts ging. Maar... Oh, Senna zegt wel dat ik P3 eruit heb getikt. Was dat dan Andrea? Want, wacht, ik kijk het nu zelf eens even terug. Yes. Oh, inderdaad. Het was nu zie ik het. Ja, ik heb wel Andrea uitgeschakeld. Want... Oké, ik steek over. Ik zit aan de rechterkant. Toen raakte Robin mij. Toen stond ik dus achterstevoren midden op de baan. En toen kwam Andrea eraan. Ik stond gewoon stil. En Andrea kon me niet meer vermijden. En die reed vol tegen me aan. Oké, echt? Ja, dat was wel echt... Ik had misschien wat geduldiger moeten zijn. Serious. Ja, ik ben eruit. En ja, in ieder geval ben ik done for the day. Ga je nog spectaten? Ja, misschien wel. Ik kan wel mijn race dingen zijn. Ik ben de naam vergeten. Een commentator. Nee, Wat? mijn
Engineer. Oh ja. Ja. Ja, ik ben nu aan het spectaten. Misschien dat ik het commentaar in ga even kijken. Als ik een invite krijg. Ah, jammer dat... echt jammer dat ik eruit ben, maar ja. Je hebt heel lang niet gedNF'd, of wel? Nou, jawel, helaas is me dat al wat te vaak gebeurd dit seizoen. De laatste keer was nog Sochi, meteen bij de start. Oh ja, ja, dat weet ik nog. Wanneer is Liam Hill eruit gegaan? Ik weet het niet. Zou nu dat... Voor mij is hij gecrashed opeens. Ja, ik heb bijna de trein gehaald. There's been a problem with Liam's car. His overtake, ERS overtake was stuck on. He couldn't conserve ERS energy. So when we saw, was it Andrea? Andrea said the yeah, he was. Liam was out of juice at that point. His car has been absolutely blasting ERS energy through the whole race, and he couldn't do anything about it. So he's going to be a sitting duck on the restart. So that's why he's retired to not interfere with the race start. Wow, that is that mechanical failure built into the game, or is that just another Codemaster's glitch? That's a glitch for sure, it has to be, but I must say it's very noble of Liam. Ja, hopelijk maak ik de race weer wat spannender nu dat alles weer bij elkaar zit. Ook voor jou misschien. Ik reed net al heel erg achter. Misschien kan ik nog een puntje halen. Ja. Oh shit, ik spin bijna. Oh. Ja, wat een slecht seizoen is het voor mij zeg. Dit is al de zoveelste 0 scoren. Ja. Zo zuur inderdaad. Lap 22 of 36, the dynamic of this race has completely changed. Obviously, Andrea Latrella out, Nick Van Gelder, fast driver out, Liam Hill, fast driver, mechanical failure. We don't come across that very often in this game, so he retired from the session. Wat was er met Liam Hill? Ik weet het niet. Dat is een editing failure. Oh. Ja, ik weet het niet. Misschien ja, een glitch of voor disconnect of wat dan ook. Ik weet niet, hij is wel geretired, maar I don't know. Hij is niet gecrashed zo te horen. Wow! Oh! Oh, Mugello all over again. Ik kan niet terugschakelen. Serieus? Ik kan niet onder de 4 schakelen. Oh, wat raar. Oh, nu wel. What the fuck? Dat heeft me echt de hele restart verpest. What the fuck gebeurde daar? Ik weet niet, was niet aan het kijken. Opeens zat iedereen stil en ik reed bijna vol op iedereen in. Ja, ik weet.
Oh, Brian is er ook uit. Nog een safety car. Oh, wauw. Echt, oh, wat had ik graag een safety car gehad als ik er zelf nog in was. Inderdaad, dat heb jij gered. Ah, ik vind het zo irritant dat ik niet kan terugschakelen. Ja, dat is raar. Maar is dat een mechanisch iets in de game of is het in je hardware? Ik zat gewoon met vierde versnelling. Ik kon niet terug, maar na de eerste bocht kon het weer wel. Oh, oké. Maar daardoor kon ik dus gewoon geen gas geven. Ik kon niet vooruit. Ja, dat zou toch niet... Je zou zeggen het is een gloednieuw stuur, dus het zou niet Nee. zo snel moeten stuk gaan. Waarom is eigenlijk een safety car? Volgens mij is Brian gecrashed of zo. Oh. Holy shit. Oeh, is dat stil. Nog langzamer rijden? Nou, je kan ook wel even max spectaten, ja. Ik heb even gevraagd voor een invite voor de party met Samuel en Lance. Dus als ik daar een invite voor krijg, dan ga ik wel eventjes commentaar bijdragen. Anders ben ik wel gewoon hier. Waarom zou ik pitten? Mijn banden zijn nog prima. Kan ik makkelijk met dat einde. Nou ja. Ja, ik guess om op een softere compound te zijn. Ja, maar dan zou ik allemaal plekken kwijtraken één keer. Nee, ja, tijdens een safety car niet echt natuurlijk, alleen... Ja, Daar waar iedereen ging pitten dus. Laten we zeggen dat ik beter ben in verdedigen dan in inhalen. Ik kan natuurlijk nog pitten. Oh, ik ga denk ik de party in van Samuel en Lance. Dus ik spreek je zo meteen wel. Alright, succes zo meteen nog hè. Alright. Why would you use overtake on the formation lap? Yeah, well, I don't know. But just check if it's working, and now, well, it worked from the race start. It worked too long. Yeah. Getting ready to go green. We do have Nick Van Gelder with us, but we'll get to him in just a moment. Nick's unfortunate season continues, but want to watch the green flag start here. Hopefully Dennis doesn't give Nick another bump and run heading into the NASCAR corner. And again, Tim's going to be the control car. And Sam, you did bring up a good point. There is no passing before the start-finish line. Nope. So, and that's something you really have to be careful of. Because it can be easy to overtake before a safety car. And it looks like Dennis is going to try and do it again. Tucks right back in behind Luke. Luke's going to run him all the way down to the wall. Dennis tries to go around to the outside of turn one. Luke's trying to hang tough, pushes him really wide. Crossover move by Dennis. And now they're side by side through 2 and 3. Luke cuts across the nose of him, and Sandro Julius wants to be a part of this battle now as well. Meanwhile, Jensen Randall off to the races. I think I said Tim Ventic again, but Jensen Randall off to the races. I mean, and then we've got more side-by-side action. That's Cameron Weston Edwards running up the hill. Tucks in behind what is, in fact, Tim Ventic. And Ventic looking to make a move on Sandro. And this is getting dicey back here. Louis Quinlan making a move over Rennie Vanderstappen. Oh, this is close. This is really close. And Sandro able to separate himself from Tim just a little bit, but Dennis Carenchis and Luke Smith still battling it out. Luke's down to the inside, tries to take that
defensive line, but he's going to squeeze just in front of Dennis. And meanwhile, while Dennis is on the attack, and Luke has to defend, and another safety car! Wow. Oh. And what's that for, though? And now Yeah, nobody that one seems to have for crashed out. debris. No, but I wonder. I'm just gonna bring it up. I wonder if this game Is this the safety car glitch from Yeah, Austria? I wonder if this game contains the same safety car glitch that we saw on previous games. I hope not, but it could very much seem like it, unfortunately. We do have a couple of Yeah. cars in the pits. Looks like Funes Van Houten and Jo Marusic. Could have been so contact there, though, but... while we do circulate under the safety car, Nick, another unfortunate race for you this season. Looks like you lost the car on your own, and everybody else was collateral damage. Yeah, I did. It was I lost my car on my own. I lost the car because I hit the curb on the entry of the fast corner, and so I hit the curb slightly too hard, and that spun my car, and I went into the gravel backwards. So then I was probably a little bit impatient to rejoin the track because Jure and Jensen, who was almost a lap ahead of me, they just passed me, and then behind Jensen there was a bit of a gap to Robin, I think, and so I decided to cross the track to get back going and get back into the right direction because there was a bit of a gap. So I crossed the track and I was then on the right side of the track, which is kind of off the racing line because the line is on the left side there because you kind of run right after the entry of the corner. But I think Robin, of course, it's a bit of a blind spot and he probably didn't have time to react, just like Andrea, so he hit me up the back. And that spun me around again, and then I was stationary in the middle of the track. And I decided to stay there because, you know, I saw that there was a car coming up and I decided to just not move and, you know, in the hope that he wouldn't hit me. And then Andrea, of course, again, it's such a blind corner, so he came up to me and he couldn't react. He drove into my car and that knocked us both out of the race. So I'm very sorry to Andrea and also to Robin because, you know, they DNF'd because of me, because of my stationary car. And, you know, the weekend had already started badly in qualifying. I invalidated my first lap and I messed up my second lap, and then on my third lap I was actually on for a good one, but then there was a wreck in the middle of the track, which I, again at that same corner, which I couldn't see. And yeah, I had a massive crash on my final flying lap in qualifying as well. So, you know, it's yeah, everything that could go wrong did go wrong basically. And even at the start I hit Luke Smith, so I already had wing damage, so that's why I was a bit further down the field, because I was driving with a broken wing for the entire race, and I decided to just press on in the hope of you know, getting a safety car. But you know, I was the cause of the safety car in the end. But yeah, just a weekend to forget, unfortunately, in the first Dutch Grand Prix. Definitely a rougher weekend. We got a good angle of your crash in qualifying. Yeah, so. I saw it. I think I quickly checked if it was on screen, and yeah, it's and actually Jure was just behind it. He just about managed to dodge it as well. But yeah, it's a bit unfortunate. So Nick, I mean, it's obviously this was kind of a big day for SRL and so many Dutch drivers, the Dutch Grand Prix, you obviously being one of them. Just kind of another staple in what's been a really rough year for you in SRL. It's still kind of, we're not even halfway through the season, but do you think you can find some of your old form moving forward a little bit? Yeah, hopefully. I mean, I'm of course very low down in the championship, so you know, I think moving forward I'll just of course take it race by race and try to get some good results. But yeah, we'll see how it goes. But it has been a very tough season, and just, you know, a very bad season in terms of performance. So yeah. Anyway, we're getting ready for the restart. And we are back to green flag racing. Luke Smith, this is the closest he's been to Jensen in a number of laps. It doesn't look like he's got to hold back. And Louis Quinlan's retired from the session, and I don't know if that's by design, if he's crashed, if it'll bring out another safety car or not. We're going to ride on board with Luke for as long as we possibly can. Jensen running a little wide to that corner. There has been an incident because two drivers are in the pits. Jure Brusic and Colin Hitchens are both replacing their wings, so I think there has been some kind of incident. Possibly, yeah. Because otherwise you wouldn't fit at the end of the safety car. Jensen, but as you brought up earlier, Sam, even if Luke gets by him, he's still got to make up for that 3-second gap. So yeah, and the thing is, I did also bring up that I hope this is not a safety car glitch, because if that's the case, Luke is going to drop massively. If that's a 5-second penalty, I mean, he could drop out of the points when they cross the line.
That is a good point as well. So far, we're still green. Car's been cleared from the front straightaway, so looks like Jensen's moving along pretty well. Luke Smith and safety car is out. So I do believe we have ourselves a safety car glitch. Yeah. That's a shame. This is so unfortunate for a number of drivers. Yeah, I mean, this is just getting ridiculous now. I mean, this is really pissing off everyone right now. Oh, that's very for the likes odd, of Luke, Tim, Reese, and Dion, and well, Colin can't really drop any more than where he is right now. But for those guys who have penalties, this is gonna cost massively. Yeah, I think there has been another crash. I was trying to see if Rennie was getting a wing change as well, but I called it too late. I think he got a wing change. There was a lot of mechanics on that front end of the car, so could be a wing change. Yeah, somebody in my live chat is saying that somebody hit the banking, like he hit the grass at the banking and there was a crash there, and he collected somebody else as well who spun. So I think, yeah, I'm not sure if that caused safety car or if it is indeed a glitch, but that probably explains why Yuga and Colin had to pit. Yeah, it would. Well, we did see Louis Quinlan crash out. He did We got retire. Anthony Johnson on the live chat telling everybody to calm down. It's that banked corner that we talked about it in qualifying a little bit, Sam. We talked about the bank cornering and how Formula One drivers don't do well with the banking and low speeds, tight steering angle, banked corner, and 1,000 horsepower. If you're running traction control, you might not have an issue. If you're trying to run low or no traction control, you might be having an issue trying to get that car going in the middle of that corner. I'm also thinking about if you lose the car and then apply throttle straight away again, you're gonna spin, that's for sure. I mean... Yeah, or when you clip the curb as well, like I did. Yeah, that's true. You know, Nick, we talked about it, me and Sam talked about it a lot, but being a Formula One driver, the banked angles, you guys really aren't used to how to drive through them, not necessarily under speed, but this is a good example under a safety car condition, what the car does on a banked corner when you lose the back end and how to save it, how to correct it if you can. I mean, did you have any troubles trying to adjust to this track? I mean, I'm sure this isn't the first time you've driven on it, but have you noticed that it's a little different trying to adjust to this than a regular Formula One track? Yeah, it is a very unique track, and indeed it has a bit of everything. You've got the very slow bit in the beginning, and then the fast banked corner in the middle sector. And I guess the way the car feels and the car reacts when the rear tires break traction is a little bit similar. So, I have been sliding around a little bit, and you can still catch the slides, and it still feels pretty natural like it usually would. But I think there is of course a little bit of a difference, and the fast banked corner is pretty brutal when you get it wrong like I did. I mean, we have seen a couple of crashes there today, so that's for a reason. You really have to nail it, and if you clip the grass or clip the curb, your car just completely goes into a spin, and with the speed that you're going at, you're gonna fly into the gravel or into the wall. So yeah, it is a pretty difficult circuit. It's a really nice track in my opinion. It's great to drive around. And I think a lot of drivers really like to just, hot lap it and just nail the lap. It feels very rewarding when you get it right. But yeah, it is certainly challenging. What Sam did say during qualifying. I mean, racing on it does seem a bit different as the safety cars get ready to come in this lap once again. Hopefully for the last time. Yellowish GT did say that you could see the crash on Max Mulder's onboard camera. Okay. We do have confirmation that there was a crash, and it does play into the fact that it could be and Dennis Franchies gets a good jump on Luke coming to the green flag once again. He's been really good on this restart, Dennis. He's been really good. And Luke trying to close in on Jensen, so Jensen looked like he was a little slow getting into that corner. Yeah, we got Sanders losing a spot to Cameron Weston Edwards. Yeah, I just caught the end of that, and also Funs and Rennie Vanderstep are past Jure Mosic for the top 10 positions. Not sure, it's all very close together in that part of the circuit, but already... And Luke Smith has just gone purple in Sector 1, trying to close this gap and get by Jensen Randall. But even if he gets by him, he's still got to gap him by 3 seconds. That's not going to happen in 3 laps. He's not going to be able to make up a second a lap. Meanwhile, Tim Ventic
last year's champion, has moved up into the 4th spot, trying to find his way around Dennis Carenchis. Carenchis has had his hands full today trying to defend and get around some of these drivers. This could play into the hands of Luke, because if Fanatec starts hammering at Dennis, they could drop a lot of pace, and what Luke needs right now is that gap, as we talked about, to get that podium. Tim could very well be looking at a podium finish, even if he doesn't. Well, actually, Tim's got a penalty as well, so Tim might be on the outside looking in again. Yeah, and once again, we might find ourselves with Cameron Weston Edwards sitting in the catbird seat, finishing outside the running order, but picking up a podium finish. Max Mulder spun, unfortunately, on the exit of turn 1. And dropped to P11, it seems like, because Colin Hitchens and Dion Stahl are even further behind. Oh, actually, Dion Stahl goes off into the pit lane, so he must have had a crash as well. He's going to replace his front wing. And a lot of close racing between a lot of these Dennis Carenchis. But Carenchis has lost touch with Luke and Jensen. He's now a 2.5 seconds back from that battle for the top spot. So, as you said, Sam, it is playing into Luke's hands a little bit. Yeah. But then again, Luke, he's kinda, I wouldn't say he's hindered by Jensen, but that dirty air is gonna play some effect on his car, that's for sure. Well, we have seen that it is a little bit difficult to pass on this track. It's one thing to catch the driver, it's another to get around him. And now it looks like Luke Smith has lost a little bit of pace coming out of that last corner. He's a second back. Jensen Randall just ran the fastest lap of this race at a 1:10. DRS is now enabled, 3 laps to go. Here's the Dutch Grand Prix. But the fact is still, even though Luke pretty much, you know, dropped off a little bit from Jensen, he still gained a whole second over the course of a lap on Dennis. So if you can keep doing that, well, that's going to secure him P2. If that is a 3-second time penalty, that is, of course. He could have more than one. I don't think he does. I haven't checked. I like to keep it a surprise. Yep. Well, there does exist single 5-second penalties, but I don't know if they are dished out for track limits. I don't think so. I'm not entirely sure. Yeah, track limits are just 3, and then you get 5-second stop goes for instance like touching another car or. Okay, yeah, so like that is most likely a 3-second time penalty if it's only a single one, of course. Meanwhile, Tim Bentek looking to make a move on Dennis Carenchis. He's all over the gearboxes to get ready to head down to this penultimate corner and the NASCAR turn. Yeah. But look at that gap, 2.1. So they come out of NASCAR turn 4 and down the front straightaway. And a great run coming out of there. Ventic's going to have the DRS slot open. He's going to blow by Dennis Carenchis down the front straightaway. And Ventic up into 3rd. Now, Dennis does not have a penalty, so he could just let him go. As long as he can stay within sight of him, he won't lose that spot. Oh, he still has to look back because Cameron doesn't have a penalty, and he's coming fast as well. But, and he's bringing Sandro Dulius with him, and right behind him, Reese March with another solid day in the Haas. Yeah, but quietly and methodically has worked his way mid-pack. He's going to put some more points on the board, so good on him. He still has a penalty, though, so yeah, but maybe the gap is going to be good enough for points today for both Haas drivers. Meanwhile, Luke Smith has now closed the gap down to Jensen Randall. Looks like he's going to mount a final attack on Jensen, do or die. I mean... Well, that is the Luke Smith way. That is go for broke, especially when you're a reserve driver as fast as he is. Yeah, you're not racing for championship points. You're not racing for team points. You're racing for the win, and that is what he's going to go for. Yep. And also, in the case of Jensen, he's going to now have that risk and reward ratio. How much risk are you going to take being in a championship fight, whereas Luke, of course, has nothing to lose. That's true. That's really true, because Jensen, he could, well, he's gonna, did he post the fastest lap? Because that's gonna be 26 points he's gonna gain on Andrea. He did post the fastest lap a couple of laps ago. It was a 1:10, and so that's a 26 point gain on Andrea today with him retiring. So yeah, this is he does not want to take risks right now. It doesn't look like Luke's got enough for him coming across the line here in the next few corners. Down in the second DRS zone, and Luke's got the slot open. Jan Holm has officially left the session. Good on him, sticking with us this whole time. Yeah. I mean, he might have enjoyed the racing. I mean,
There's been some Last good racing ditch today. effort coming to the penultimate corner and into NASCAR, and we'll see if Luke's got anything for him. And Reese March takes another 3-second time penalty. Ooh, So this could yeah. be huge here in mid-pack. So we'll see what happens. Jensen's going to come across the line, followed by Luke Smith. Tim Ventic was 3+ seconds back, but Dennis Carenchis picks up the podium spot. Kevin Weston Edwards moves up into 4th. Sandro is 5th. Tim drops all the way to 6th. Rennie Vanderstapp bumps himself up to 7th. Jurma Rusic actually comes across the line and puts points on the board in 8th. Reese drops all the way to 9th. Foons Van Houten is 10th. Dion Stahl picks up a 3-second time penalty just for a good measure Yeah. here on the last lap. And Max Mulder, no timing penalties on him, but a rough day on his outing here at the Dutch Grand Prix. So Yeah. Dennis Carenchis gets the podium spot. I'm a little bit surprised about... Cameron's probably going to be kicking himself in the butt, probably thinking he probably should have tried a little harder. Yeah, maybe a little bit. I'm also surprised that Luke didn't drop a single position, actually. He managed to gap Dennis, who was the, what should we say, the criteria for P2, as Tim had a penalty. So good on him. I mean, a podium for Haas, that is really something they could use right now, with the points that they have on the table. Driver of the day is Luke Smith, after starting all the way in the back of the field, working his way up into 2nd spot. I mean, that's pretty decent. decent. Haas could use the points for sure. Yeah, for sure. So many drivers coming in and out since your absence. Reese hasn't had himself a full-time teammate since your departure. As you said, he's been filled in by Esteban Hermanos, Jonathan Payton, now Luke Smith. Next week it'll probably be somebody different. Maybe Ivan Brito, for all we know. Yeah, that's true. But yeah, good But to there it see. is, Jensen Randall. This is really good to see. Even though that Andrea is not around to pick up a podium, I mean, this podium, it's pretty decent for the championship as well. That's Jensen Randall's 3rd win of the season, and unofficially, here are your results. Jensen Randall, Luke Smith, started 19th all the way to 2nd. Dennis Carenchis is 3rd. Cameron Weston Edwards 4th. Sandro Julius 5th. Tim Ventic 6th. Rennie Vanderstapp is 7th. Jim Marusic 8th. Reese March 9th. Finn Van Houten is 10th. Followed by Colin Higgins, Max Mulder, Dion Stahl. And then 14th through 20th are all DNFs. That is Louis Quinlan, Brian Power, Liam Hill, Andrea Latrella, Nick Van Gelder, Robin Herderstegen, and Jan Holm. Guys, the inaugural Dutch Grand Prix for SRL. What a crazy race today. Nick, you were a part of the craziness. Sam, I know you wanted to be a part of it, but what's your guys' takeaways from a race like this and moving forward? Well, first of all, as predicted, it was very difficult to overtake on this track. We did say it during qualifying that this is a hot lap track, very much, and well, it proved to be right. And also with the blind corners, if the yellow flag is not shown when someone spins, that is a really scary situation coming around the corner and facing possibly the side as Nick. So, yeah. I mean, things I think about this track. Good points there that makes you wonder about the ramifications of running these cars on this track in reality. Yeah, that's true. I mean, Netherlands have some really good tracks. I believe, well, Nick would probably know more about what the track names are, but I think, if I'm not mistaken, Assens is one of the tracks that exist in the Netherlands. Am I correct, Nick? Oh, yeah, that's true. Sorry, I have my mic muted. But I've been there many times for the MotoGP racing. And Essen is a really, really nice track in my opinion. That's one of my favorite circuits. Not only because it is in the Netherlands, but also just because, you know, the layout is very nice in my opinion. But it is very much, you know, made for motorcycle racing, and I'm not sure how cars would go there. But I still think that it could suit Formula 1 a little bit better than like something like Zandvoort, for example, which is a very narrow track. But Assens, to my understanding, has a lot of runoff area, which we talked about being a disadvantage for
the spectacle that is the racing itself. But yeah, as you say, maybe reevaluate Zandvoort a little bit. I don't know. Yeah, I mean, Essen is definitely a track with, it is a much wider track, and also indeed, like you said, with more runoff and stuff like that. So, in terms of the lap time, it would probably be similar to Zandvoort. It's a pretty short lap. But, yeah, I mean, it's just one of those things. I mean, I don't ever want to see something bad happen in racing, but I mean, you talk about it. I mean, we're talking about blind corners and blind spots, from a TV pod point of view. And if you take into consideration how low the actual driver sits inside the car, I mean, this track can be. I mean, I get that they want to go back there, but that's it. I don't know that it's. It doesn't seem like it would be up to spec in relation to a lot of the other tracks that they go to. Yeah. I mean, you take a look at a track like Yas Marino or Bahrain and just how wide open it is. Or even you take like Circuit of the Americas when they had to, make that track from scratch and all the terms and stipulations that they had to meet the requirements for the FIA. Yeah. I don't see it at Zandvoort. As much as I do like the track, I just don't see it. It's and I don't want to speak ill of anybody that's passed, but a blind corner, you take a wreck like Nick had during qualifying and put that in a real life situation, and you're looking at another Antoine Hubert situation Absolutely. Yeah. Blind hill, full throttle, Yeah. you can't see going up. It could be devastating. And we've seen the cars that run today in Formula One when Roman crashed at the Circuit Grand Prix, or Bahrain, sorry. I mean, the side pod structure is just not something you want to hit head on with another car. And as you said, Antoine Hubert, who lost his life at Spa, which again, a blind corner. You're coming up this hill, Radion and no, not Radion. Eau Rouge. Eau Rouge, yeah. And it's just blind. You're just looking up into the sky. You're just seeing blue, and then all of a sudden, boom! There's a car. I mean, you can't do anything. You can't react. And even though these real-life drivers, they have like super fast reaction times, they just wouldn't be able to do it. Yeah, I mean, with the momentum that you're having, you can't avoid something if it appears. And also another track that we're gonna go to this season in SRL, Hanoi. It also has this, in my opinion, problem in the middle sector where it's a lot of snaking, much like the SS at Suzuka. But the problem is walls. There's a barrier. There's a barrier right up against the track side, which means you can't see what's on the coming out of the corner. Yeah, Hanoi is very interesting because it's because of that. I know what section you're talking about, and your line of sight, you don't see the road. You see the outside wall of the next corner. Yeah, you can't look into the distance. So, and if anybody's ever watched like a Kevin Magnussen video or a Romain Grosjean video where they actually track the driver's eyes, like you're looking down the next corner. There's nothing to look at but a wall. So, and I know Nick could probably touch on this a little bit better, but I haven't talked to any driver that likes the way Hanoi flows, is raced, the line. It's trash. It's really the word that comes to mind from a racing standpoint. I know Sandro absolutely despises it. I'm surprised he even left it on the calendar. But I mean, Nick, I mean, even despite the long straightaways, I mean, it's very flat. It's very Baku, if you will, but Baku still seems like it's even a better layout than Hanoi. Yeah, I agree. I don't really like it either, and it just lacks a lot of character as well. I mean, like you said, the track is completely flat, and with all the walls, it just it just doesn't really have a nice flow to it, and it's a bit of a weird track. It has a lot of sections that are also, I guess, supposed to be inspired from other circuits, but yeah, it's a bit of a mess. I'm not a huge fan of it either.
And yeah, at Zandvoort, I've been there in real life as well. There's actually I live pretty close to Zandvoort, and there's a yearly running competition, like some kind of marathon around the track, which I've done a few times. And also a couple of years ago, like I guess in 2016 or something, did it for the first time. That was my first time actually being on the track. And so I've actually done a lap in real life, running. I don't know what my time was. As you did today. Yeah. So, but you know, I remember, of course, the track wasn't adapted to F1 like it is now. They have done some changes, but when you see the track in real life, it is so narrow at some points. I was thinking like there's no way F1 is ever gonna return back to the circuit. But fast forward a few years and they have. But well, I mean they haven't raced yet, of course. But they were supposed to be. They will attempt as of right now. They will attempt this year, but But it is really narrow. It's even when you're just walking or running on it, you're like, how can cars race here at 300 kph? And there's something I want to touch upon, that being narrow, because it's also a problem we saw in real life this year with Imola coming back on the calendar. Imola is an old school track, we all know that. It's a little bit more narrow than its Italian counterparts of Mugello and Monza. And then we saw the problems. Fast flowing corners on a narrow track, it doesn't really work that well. I mean, we had a great race, but it was due to retirements, like most of the season was, but still, it's not really that good. And it also asks questions for future tracks. I mean, next year we're going to go to Saudi Arabia for the Jeddah street circuit. It's another street circuit. Is it going to have the same problems as Hanoi has posted? And also people complain about Monaco, Singapore, Baku. I mean, street circuits have these problems of blind corners, and I mean... Well, the problem too is the cars have become so large and so wide that you can't fit two cars side by side. You can't do it. But no, we should. But let's wrap this up. We don't want to bore everybody still watching with track facts. But this has been round 7. No, this has been round 8 at Zandvoort, the inaugural Dutch Grand Prix for SRL, and good to have Nick with us. Unfortunately, Nick, you're in the booth with me again for not the right reason. It's happened too many times this season, hasn't it? I haven't had an interview with you when you're on the podium, so. But, guys, like, subscribe, and comment to the YouTube channel. Be sure to click the notifications button to let you guys know when the next race is happening. Be sure to like us on Instagram. The link is in the description down below. And we will see everybody at the next round. And stay tuned, because we've got more coming from Project Cars 2 with the Snowball Derby. And we will be running GT3 on Project Cars 2. So look forward to those races in the near future. Yeah, same. And a little taster for that series. First race, 2.4 hours of Daytona. Oh, nice. And I am all about that. That is a classic way to start any sort of endurance series, in my opinion. Yeah. Absolutely. That's gotta be good. So the details are still being worked out for that, but definitely look forward to doing that. I will be participating in that. I won't be commentating. I'll be racing, so that'll be a nice change of pace. And well, same with me. So it's going to be a new voice this year who's going to lead you through the races. Who is it going to be, actually? We don't know yet. Oh, okay. So we're still working. There's a possibility it could be Sandro, but we don't know yet, unfortunately. Okay. But, and do you already know when the season is going to be starting? Oh yeah. If you go onto the website, which link is hopefully in the description, I would imagine. It hasn't been changed yet from Gran Turismo Sport, but next Gran Turismo Sport event is going to be replaced by the 2.4 hours of Daytona. So, if Formula 1 is up next weekend, there's going to be a weekend gap, and then we are going to go green in America. So, that's good. Because you may know I did a full 24-hour race of Nürburgring on Project Cars 2, I think 2 weeks ago. And actually, Reese and I, together with Max and maybe Jura, are planning to do a 24 hours of Daytona with GTE. Ooh. So if that comes before the 2.4, then that's going to be a very good practice. But we'll see about that. But anyway, do stay tuned for that.
Yeah. Be sure to like, subscribe, and comment. And check us out online and check us out on Instagram. And we will see everybody at the next round. The hell? There we go. Whew. Well. All right. Crazy day. Yeah. It's pretty much what I feared could have happened. That this track is just too narrow. It's just too narrow. Yeah, that's crazy. Yeah. And I fear it's gonna be the same shitfest when we go to Hanoi. I think Hanoi is gonna be far worse than SRL. Yeah, it's gonna be. There's gonna be. There's gonna be overtaking down the back straight. That's it. I mean. Yeah. If you stay in the slipstream through Sector 1, then, well, DRS, yay. Overtaking, yay. I mean, DRS shouldn't be standing for drag reduction system. It should be standing for drivability reduction system. I mean, you don't need skill to overtake in Formula 1 anymore. It's just, I'm just gonna wait till the DRS, boop, overtake. Well. Anyway, I'm gonna leave you guys now, so, yeah, cheers for having me, in the booth, and, yeah, talk to you next time. Yeah. Okay, and so there won't be like an IMSA series like we did last year. Okay. Okay. Oh yeah. Could be an idea. Yeah, we need to have more drivers for that. Yeah. It's like, I don't know, 9 o'clock my time in the morning. Yeah. So, like, I can wake up, like, that Saturday, like, at normal time. The problem is when it starts at, like, 3 in the afternoon, I've already been up for, like, 9 hours. So, I end up being up for, like, 36 hours straight. Yeah. That's true. Because even when the race is over, it's 3 in the afternoon. I still have the whole afternoon and Sunday evening to go through. Yeah, that's true. That's true. Yeah, I had a similar thing when I was planning when I was gonna start my 24-hour race on Project Cars 2, because you can do it like early on in the day, so you won't have to spend the next day on it, but then you'll be tired because you'll be awake for such a long time. So you can do it at the end of the day, but then you'll have like 2 days like kind of that you have to spend on it, but you can go to bed after that. It's always difficult with 24-hour things. But when does the race actually start in terms of time of day in America, like EST?
3 o'clock in the afternoon. Like 2:30, 3 o'clock is when the green flag drops. That's pretty reasonable for my time, I think. I think that's either somewhat late in the evening or early in the morning, so it's not going to be at a shit time. What did you say, 3? Yeah, it's gonna be in the evening for us, yeah. Yeah, it's 3 evening. p.m. 3 p.m. EST. 3 p.m. EST. Also known as 15 for you people. Yeah. Ah, okay, it's going to be 9 o'clock in the evening. That's not too bad. That's doable. I'm going to watch the race start and race ending then. Definitely. Well, we'll have to keep in touch. I'm sure the stewards board will be busy, but I got to duck off of here, guys. Yeah, same for me. Alright, see ya. Right. Nou, dat was wat. Even kijken, zou ik nog heel veel met Jura in de party gaan? Ik zie nog zijn party staan, denk ik. Ik ga nog heel veel terug om even gedachten te zeggen. Yo. Can you hear me? Of ben je AFK? Misschien ben je AFK. Ben je nou klaar? Ja. Alright. Ik ga even de stream beëindigen. Dus thanks iedereen die erbij is geweest. Jammer voor je race, Max, en dat het zo moeilijk ging. Maar hopelijk de volgende keer beter. Dus thanks voor het kijken. En Alles komt goed. ja, precies. Ja, inderdaad. Wim die loopt ook even de kamer in. Oh, heb je mijn camera per ongeluk... Moet zo. Ja, Zo. maar niet uit. Dat ding zit sowieso heel erg onstabiel. Nee, hier hoort eigenlijk die camera in. Waar ligt die? Loopkamer. Deze? Ja, kijk, dit is een soort van langwerpig dingetje. Lamwerpig. Ja, ik kan niet meer praten. En deze die gaat dan, even kijken. Maar dit is de standaard. hoe wil je- En deze gaat dan zo hierin, zie je? En dan Dan zet ik hem gewoon zo hierop of zo. Hierop. Ja, Dan als moet ik je bijvoorbeeld mijn stuur niet ga filmen. afklikken. Of ik zet hem op de monitor. Of Zoals met jou toen. Deze. Ja. Op dit ding. Ja, kijk, dan doe ik zo hier achter. Oh, de kabel zit niet goed. Dan doe ik die even hier achterlangs. Ik kan hem ook nog even aanzetten. En dan doe ik hem Mm, Zo. zo. En als ik maar dan, kom niet. wacht eens. Kom, we gaan naar beneden. Want we hebben een kroket namelijk. Heb ik kroketten? In de oven. Nee, niet in de oven, in de frituur. Oh. Hey Wim, kijk, nu ben jij in beeld. Nu niet. Ah, ik kan je een beetje volgen, alleen het draadje zit zo heel lang. Kan ik je nog steeds? Ah. Nee, oké, daar kom ik niet bij. Ja, daar wel. Dan kan ik hem op volledig scherm zetten misschien. Ik ga van zeer de instellingen en dan kan ik eventjes zo. Liek, ik zie je. Wacht. Liek. Nu moet je even kappen. Liek. Kijk, het is leuk. Ben je in beeld? Nee. Anders druk ik hierop. Waarop? Dat is, ja, je bent nu van alles aan het doen. Oh, we gaan naar competities. Kijk, dan kan je me statistieken zien. Wat? Hier zie je mijn stats. Nou, mooi gefilmd, Nick. Ik ben echt een goede cameraman. Het is echt heel moeilijk om die PlayStation camera vast te houden. Die doet... Ja. Nee. Die gaan we nog uitzetten. Ja, oké, zet hem maar uit. Weet je hoe je dat moet Hoe doen? doe je dat? Je kan hem, wacht, ik zet wel eventjes deze weer hier zo. Oh ja, ik ben er weer. Wat moet je nu doen? Wat moet je nu? Ja, even kijken hoor, ik doe even dit zo. Ik zeg ook heel eventjes dag tegen de chat. Dus Max, dat je er nog eventjes bij bent. Inderdaad, kroket, dat klinkt wel goed. Jij ook, fijne avond. Nou, kijk, hier staat nog, doe de groeten aan Wim. Nou, bij deze. Zo, ik kom nog heel eventjes in beeld. Als dat lukt. Even mijn stoel omlaag. Zo. Omlaag. Via die hendel hier zo. Echt? Ja. Zo. Ja. En dan Nu is het op zijn laagst. is dit zo laagst. Ja. Dit
is echt niet lang. Nou, het is best wel laag, toch? Zo is het precies goed voor mijn stuur. Ik heb hem altijd op zijn laagst eigenlijk. Waarom eigenlijk? Nou, dan is het... Ga je nog uitdoen? Ja, doe. Dan is het best voor gewoon qua hoogte. Nee, niet... Oh my god, je bent allemaal force feedback instellingen aan het aanpassen op mijn stuur. Dan ga ik zo meteen rijden en dan is opeens gewoon alles super zwaar of super licht. Doe maar niet. Niet weer zoals de vorige keer. Nee, oké, je mag wel uitzetten. Snelle Kruipert, jazeker. Ik wil hem uitzetten. Oké. Dan druk je op de SH-knop. SH. Doe je stream. Ja, die. Deze? Nee, dat is een screenshot, ja. En dan druk je op X. X. En dan nog een keer X. En dan zijn we gestopt. Doeg.